Ja, één ding is zeker. Ik ben allerlei dingen aan elkaar aan het breien hier. Hè. De naam DING staat voor Design in Gent en gaat natuurlijk over dingen, over objecten. Uiteindelijk zijn we een museum met maar liefst 22.500 objecten, dingen in de collectie. Het is nogal een volkse uitdrukking ook. Het is de bedoeling dat we met deze titel echt een breed publiek interesse laten krijgen voor alles wat met design te maken heeft. En design is veel meer dan dingen alleen natuurlijk. In het nieuwe gebouw DING komen een aantal functies die we momenteel niet hebben in het museum. Het zal een heel gevarieerd huis zijn, zeg maar, waar op elk verdieping iets anders te ontdekken valt. Ruimtes voor lezingen en debat. Het museum organiseert heel veel reflectiemomenten. Een ruimte voor educatieve werking. Dus we gaan 2 workshopruimtes hebben, zowel voor kinderen als volwassenen. We hebben bijkomende tentoonstellingsruimte, uiteraard, en een ruimte voor art handling op de Meneen. Die art handling is belangrijk omdat we toch heel veel restauraties ook uitvoeren en onze collectie constant moeten onderhouden ook. Op de gelijkvloerse verdieping komt de stadskamer. De stadskamer is een laagdrempelige ruimte, een ruimte die in contact staat met de straat en met de binnentuin. Het is de eerste ruimte waar mensen in contact komen met design. Er komt ook een ruimte voor events, want het museum organiseert meer en meer commerciële events ook. En de prachtige bovenste verdieping, de loft, biedt daar natuurlijk ongelooflijke opportuniteiten met prachtige zichten op de stad Gent. Maar vooral het hele gebouw, de totaliteit van die ruimtes, maakt mogelijk dat het een ontmoetingsplaats wordt voor diverse doelgroepen. De Gentenaar uiteraard in de eerste plaats, maar ook die creatieve ondernemers, bedrijven, scholen, heel veel doelgroepen die het gebouw zullen gebruiken eigenlijk. En in die zin zullen we een gastvrije ontmoetingsplaats zijn voor al deze actoren, zeg maar. Voor het museum was het natuurlijk belangrijk dat we heel erg nadachten over duurzaamheid en hoe we ook echt in dit gebouw circulair konden gaan werken. Ook daar willen we als museum toch wel een soort statement of voortrekker in zijn. En samen met architecten kwamen we al snel op een aantal oplossingen of pistes. En in de eerste plaats is het gebouw volledig in een houtskeletbouw uitgewerkt. En zijn we al heel snel een onderzoeksproject gestart ook rond een circulaire gevelsteen. Ik geloof ook altijd dat duurzaamheid niet per se ligt in de technische parameters van een materiaal. Het ligt ook heel veel in de cultuur rond een materiaal. Hoe bouwen we, met wie bouwen we, hoe innoveren we in de bouw. En dus ik zie de impact of de duurzaamheid van gans het Gevelsteenproject zie ik eigenlijk vooral op die cultuur. Dus samen met Vlaanderen Circulair en samen met de partners, de architecten, maar ook KU Leuven, maar ook een advocatenbureau en SoGent, zijn we dus dat onderzoek gestart naar een circulaire gevelsteen die bestaat uit afval van de Gentenaars. En dat afval is dan enerzijds uit bouwwerven, anderzijds afval zelf uit recyclageparken. De circulaire gevelsteen van DING bestaat dus enerzijds uit kalk en anderzijds uit zanden. En daarvoor hebben we dan op zoek gegaan naar Gentse afvalstromen, wc-potten en lavabo's uit Gent die gecrushed worden. In een kleinere fractie, dus dat is poederfractie, dat is iets grotere fractie. Waarbij we toch een heel mooi verhaal vertellen naar de Gentenaar. Draag je steentje bij, wordt dan echt niet alleen een figuurlijk verhaal, maar ook een letterlijk verhaal. Op de tweede verdieping zullen we met Onbetaalbaar een materialenkast ontwerpen die vooral bestaat uit die circulaire en nieuwe biogebaseerde materialen, maar waarin onze historische collectie dan zal tentoongesteld worden. Dus met circulaire materialen, maar die ook ten alle tijde kunt wisselen voor een nieuw circulair materiaal. Of als je denkt dat het beter past bij een thema van een expo, dat dingen kunnen verwisseld worden. Als enige designmuseum in Vlaanderen met een historische en hedendaagse collectie vinden we het ook belangrijk dat we het interieur laten vormgeven door Vlaamse designers. Dat betekent dat we een 10 tot 15-tal projecten gedefinieerd hebben. En dan denk ik aan de balie, aan de shop, aan akoestische gordijnen, aan het meubilair voor het museumcafé, aan een technologisch textiel en noem maar op. Kortom, DING wordt een nieuwe plek voor de Gentenaars en voor iedereen die van design houdt. Het is een brug tussen de stad en het museum, waar je gratis
terecht kan voor een snelle kennismaking met design, om dan de collecties in te duiken in het museum zelf. We hopen jullie snel te kunnen verwelkomen en zoals je hoort zijn de werken al gestart.